twee hele verschillende helften. Met een hele matige eerste en hele goede tweede waar je de rug legt. En in de laatste minuut het weggeeft. Dus dat is vrij zonde. Ja, een matige eerste helft. Wat kun je niet gewoon zeggen slecht? Ben ik het mee eens, slecht eerste helft. Hoe kwam dat? Ja, ik denk dat het grootste probleem was dat we alle duels verloren. Werd ook in de rust gezegd dat volgens mij 30% van de duels maar hadden gewonnen. Dus ja, als je het even in handen wil nemen, dan moet je gewoon minimaal meer dan 11 van de duels winnen. En dat gebeurde niet. En dan word je veel teruggedrongen op je eigen helft, waardoor Heerenveen vrij dominant was en wij een beetje achter de bal aanliepen. Ja, en ik kreeg een doelpunt tegen in de 7e minuut. Ja, dat was op het randje van een strafschop of niet? Ja, ik heb nog niet teruggekeken, dus zeg het maar. In mijn ogen was er buiten of ja, precies op de rand. Maar ja, ik denk dat de VAR beter kan zien. Ja, want op de lijn is een strafschop, die gaat er dan in. Dan moeten jullie terugkomen. Maar dat liep wat moeilijk. Ja, zoals ik al zei, de eerste helft liep het gewoon niet. En dan moeten we morgen gewoon maandag analyseren. En gewoon kijken wat er verkeerd ging. En ik denk dat je toch wel laat zien in de tweede helft dat je gewoon met het niveau mee kan en beter bent. Maak twee goede goals. Ja, laatste minuut kan je nog die derde maken en dan is het binnen. Maar dat maak je niet en dan krijg je hem heel knullig tegen. Ja, want die 2-2 had niet mogen vallen eigenlijk. Nee, dan vecht je zo hard, loop je te strijden. 45 minuten in de tweede helft. Kom je terug van een achterstand en dan geef je het zo weg. Dat is echt balen. Iedereen is teleurgesteld. Ja, die 1-1 was een beetje geluk met het grasveld, een polletje. Zo ja, hij krijgt hem volgens mij op zijn knie. Kan die niet veel aan doen, maar het heeft afgelopen jaar alleen maar geregend en gevroren, dus het veld was niet goed. En het werkt even in ons voordeel, dus prima. Dan drukken jullie door? Ja, tuurlijk. Zo'n goal geeft gewoon vertrouwen. En je merkt dat het publiek er dan achter komt te staan en dan druk je door. Maak je een goede 2-1. Is er eigenlijk niet veel aan de hand. Jood was goed in de wedstrijd een paar keer. En nogmaals, teleurstellend dat hij in de laatste minuut valt. Dat publiek dat was in de eerste helft wat mat. En in de tweede helft komen die los, net als jullie. Merk je dat? Ja, zeker. Eerst zelf voor veel gefluit van tribune. En nogmaals als terecht, omdat we niet goed speelden, veel duels verloren. En ik denk ook als je goed speelt dat het publiek dat ziet en erachter gaat staan. En nogmaals, geeft ons vertrouwen. Als het publiek de eerste helft ook achter was gaan staan, direct vanaf het begin, was het misschien anders gelopen? Ja, dan hadden we gewonnen. Nee, ik weet niet. Het was van ons gewoon niet goed. En eerst zelf verdien je gewoon om achter te staan. Gelukkig maar met 0-1 dat je nog in de wedstrijd zit. En ik denk dat we als ploeg goede tweede helft veel strijd hebben geleverd. En goed laten zien wat we kunnen. Ja, want dat in de eerste helft ook 0-5 kunnen staan na 45 minuten. Ja, zeker. We hebben geluk gehad dat 0-1 bleef. En dan zit je inderdaad nog in de wedstrijd. En we hadden geloven van, als we gewoon ons niveau halen, dan zijn we net zo goed of beter dan Heerenveen. Ja, de tweede helft was dus het niveau van PEC Zwolle oké? Ik denk het wel. Ja, kan altijd beter, maar ik denk dat we wel de betere ploeg waren, ja. Ja, ik zie hier naast me de man of the match staan. Die heeft jullie echt wel geholpen. Ja, dat heeft hij goed gedaan. Ja, voor mij weet ik van 7-8 hele goede reddingen. En auto's in de wedstrijd. En jammer dat we niet belonen met een 2-0-overwinning. Halverwege de competitie, 19 punten uit 17 wedstrijden. Maar dan lig je toch op schema? Ja, van tevoren zou je zeggen van wel. Maar ja, we geven nu in de laatste minuut 2 punten weg. Voor mij Vitesse uit, geef hem ook in de laatste paar minuten weg. Dat is toch wel zonde. Dan kan je 4 punten meer hebben en dan sta je er nog beter voor. Maar ja, na zo'n slechte eerste helft, misschien een terechte uitslag, maar en nu vooral teleurstelling bij mij.